Maar zelfs 4-1 verloren op Anderlecht, dat lijken zware cijfers, maar als je dan naar het begin van de wedstrijd kijkt, hou je eigenlijk een half uur eerst redelijk goed stand. Ja, de coach had ons gevraagd voor de wedstrijd om de organisatie goed te houden en er zelf proberen uit te komen. En ik denk dat de eerste helft wel goed gelukt is. Ik denk dat we 3-4 goede mogelijkheden hebben gekregen. Ja, oké, die gaan er niet in. En dan weet je, Anderlecht heeft niks nodig natuurlijk. Die eerste goal die kwam eigenlijk uit het niets, dus dat is wel jammer dan natuurlijk. Ja, ze scoren eigenlijk bijna 100% die eerste helft. Twee echt goede kansen, twee doelpunten. Ja, oké, ik denk ze hebben nog één goede kans gehad, maar... Ja, oké, dan wordt het 1-0 en dan weet je dat het moeilijk wordt. Maar toch, we hebben geprobeerd de organisatie toch goed te houden. En ik denk na die 1-0 zijn er dan toch nog, hebben we toch nog een aantal goede mogelijkheden gekregen. Dus het is jammer. Ja, de tweede helft krijg je wel meteen het deksel op de neus door eigenlijk zo vroeg al die 3-0 tegen te krijgen. Ja, we waren de tweede helft goed begonnen, denk ik. Als je weet dan, dat het 3-0 wordt, dan wordt het moeilijk. Wat had de coach nog meegegeven tijdens de rust eigenlijk? Want 2-0 achter bij de landskampioen die op dit moment al 9 overwinningen op rij had. Ja, inderdaad. Ik denk Anderlecht was goed bezig. Maar oké, we zijn de rust ingegaan en het is 2-0. En als het 2-1 wordt, dan weet je nooit natuurlijk. Maar ik denk die 3-0 valt redelijk vroeg. Dus dat sneed onze adem af. Dan zakt de tempo eigenlijk een beetje, vooral door een aantal wissels. Maar krijgen we toch nog, wel net voor tijd, maar we krijgen wel 2 uitstekende mogelijkheden om op 3-2 te komen. Ja, oké. Ik denk die mogelijkheden waren meer tegen het einde van de wedstrijd. Ja, je weet nooit, als het 3-2 wordt, dan gaat Anderlecht toch misschien... krijgen ze misschien toch nog een tiksel op de neus. Dus ja, je weet, we zullen het nooit weten. Die 4-1, wederom een mooi doelpunt. En jij was wederom kansloos op die bal van Vargas. Ja, ik zeg het, het was moeilijk vandaag voor mij. Ik heb eigenlijk niet zoveel werk gehad. En ja, ik denk de 4 golen waren allemaal wel heel mooi binnengetrapt. Ja, met dat voor gevoel ga je nu die winterstop in. Je hebt nu een weekje verlof. Maar het ziet er voorlopig nog altijd redelijk slecht uit verlies. Ja, oké, je weet, die laatste wedstrijd voor de winterstop op Anderlecht, dat is niet gemakkelijk. We hebben geprobeerd een punt mee te nemen en dat is niet gelukt. Maar ik denk, de winterstop is nooit niet slecht. Dus we gaan nu allemaal de hoofden even leegmaken. En dan na de winterstop staat die belangrijke wedstrijd tegen Waasland-Beveren erop. Dank mensen.